En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitterbommend, gitterkaldermugend heer. Want de lui die kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks geen zin als meer. Ja, dat zou ik zo maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Gaat u nog iets doen met carnaval? Nee. Niet, waarom niet? Met nee, ik hou niet van carnaval. Met de carnaval, lekker thuis zitten. Nee. Ja, toch wel. Ja, maar niet voor het hele carnaval gebeuren, meer om met mijn vrienden te zijn, zeg maar. Ja. Lekker thuis zitten. Lekker thuis zitten. Zondag ga ik naar de optocht in Graven. Oh. Ja, dat is mijn kleinzoon, die is daar adjudant bij de jeugdprins. Ik ga gewoon lekker boek lezen, een beetje sporten. Ja. Ja, de gewone dingen. Het is voor mij een normale week in ieder geval. Lekker de televisie. Dat is saai, of niet? Nou, nee. Lekker koek erbij en lekker een bakje koffie. Ik ga wel even naar de optocht en dat soort dingen. Ja. En de optocht ga je ook kijken? Ik denk het wel, ja. Denk ja. Als het droog weer is, wel, ja. Vast, ja. Als het droog weer is. Ja, vast en zeker. Dus je bent een mooie weercarnavalist. Ja, ja, zullen we ook kunnen doen. Dan vertel me maar eens wat carnaval voor u betekent. Nou, carnaval vind ik prachtig. En vooral hier dinsdag op de markt. Wat betekent carnaval voor u? Iets geweldigs. Maar wij zijn een beetje uit de tijd, hè. Ik ga nog graag carnaval houden, maar onze jeugd, ja? Mijn jeugd, ja? Die zie je niet meer. Als je uitgaat met vrienden, is het dan zuipen, zuipen, zuipen? Of, Ja, voornamelijk wel. Ja, ja? Ja. Is dat een voorwaarde om opgevoed te zijn met carnaval, om carnaval leuk te vinden? Ik denk wel dat je dan wel meer aangesloten bent op carnaval, ja. Ja? Wat vond u zo leuk aan carnaval dan? Gewoon, iedereen. Was u katholiek opgevoed? Ja, maar het had niks mee te maken, denk ik. Oh, het is een katholiek feest, of niet? Ja, daar is het eigenlijk wel, maar ja, ja. Ik denk niet dat het mee te maken heeft. Wat vind je daar nou leuk aan? Ja, wat ik zeg, gewoon met vrienden samen zijn en dan gewoon een beetje gekke dingen doen. Maar als jij carnaval vierde toen je nog jonger was, ja. Wat deed je dan? Hossen en ga ik doen, en ja. Dan, ja zeker. En de optocht kijken, ga je dat ook doen? Oh, dat gaan we wel doen. Ja? Ja, dat vind je wel leuk nog. Ja, dat vinden we nog wel leuk. Ja.